Je wordt geboren als vrouw, maar je voelt je man. Of je bent geboren als man en je voelt je vrouw. Dan ben je transgender. En toen realiseerde ik me ook dat ik eigenlijk helemaal geen keuze had gehad. Die ik eigenlijk nooit had gehad. Maar dan begint het pas, je transitie. Voor de operatie sta ik op de wachtlijst, dus daar moet ik nog heel even voor wachten. Ik ben Jaël. En ik ben Timo. En in de Pride Week bij Alleen gaan we in 5 afleveringen op zoek naar antwoorden op vragen over inclusiviteit en de stem van de queer gemeenschap in Limburg. Vandaag duiken we de wereld in van transgender zijn en transgenderzorg in onze provincie. Jouw partner is Jeff van Rijn. Dat is toch die ene die lijkt op een vrouw met een baard? Bam, 100 punten voor de introductie. Dit is Jeff. Hij is transgender en non-binair. Hij voelt zich een hij, soms een zij, soms een die en soms een hen. En hoe zou je dan nu graag aangesproken willen worden? Uwe hoogheid of zo? Nee. Gewoon Jeff is prima. Gewoon vragen hoe iemand wil worden aangesproken. Met diezelfde intentie gaat Timo de straat op. Sure, ben ik, ja. Mevrouw? Ik identificeer me als man. Ik identificeer me als man, ja. Hoe weet je dat? Ja, nou ja, hoe weet je dat? Ik ben gewoon een man, ja. Zo voel ik me eigenlijk. Ik heb zo vaak dat vooral kinderen roepen, is het nou een man of een vrouw? Dan zeg ik allebei. En dan leg ik uit wat het is. Dus je voelde je eerst niet man of niet vrouw, dus non-binair. En daarna ben je toch in transitie gegaan. En daarna dacht je, ik ben toch non-binair. Kun je uitleggen hoe dat is gegaan? Ja, zeker. Voorheen noemde ik mezelf dan genderfluid. Wat voor mij eigenlijk betekende dat ik juist man en vrouw was. Toen merkte ik dat ik echt niet lekker in mijn lijf zat. Dus mijn zelfbeeld in de spiegel klopte niet. En toen dacht ik, ja, dan zal ik wel echt een man zijn. Want ik heb dat mannenlichaam nodig. Toen ben ik dus in transitie gegaan. En het voelde ook eigenlijk een hele tijd heel erg goed. Ja, na 3 jaar merkte ik dat die balans een beetje klaar was met balanceren. Dat het weer de andere kant op begon te gaan. Want mijn lijf klopte en ik keek in de spiegel en ik dacht alleen maar, waarom klopt het dan nog steeds niet? Want dit is hoe ik eruit hoor te zien en ik ben nog steeds leeg. En toen kwam ik erachter dat ik dus toch een belangrijk deel van mezelf buiten had gesloten. En dat was dan toch het vrouwendeel of het non-binaire deel. Timo en Jeff zijn nog lang niet uitgepraat. Het hele gesprek kun je daarom terugvinden op 1limburg.nl. Ondertussen heb ik een aantal weetjes voor je over transgenderzorg in onze provincie. Want ook hier zijn de wachtlijsten lang. Soms lopen ze zelfs op tot 2 jaar. Even een rijtje landelijke cijfers. In 2022 stonden er 7000 mensen op de wachtlijst voor een indicatiestelling voor lichamelijke transgenderzorg. 2800 mensen hadden een psychologische zorgvraag. 37% van de transpersonen in ons land is jonger dan 18 jaar. 54% van de transpersonen is bij geboorte als man toegewezen en voor 46% is dat vrouw. Limburgse cijfers hebben we ook. Het genderteam Zuid-Nederland behandelt op dit moment 219 Limburgse transgenderpersonen. 94 van hen zijn onder de 18 jaar, 125 zijn er 18 jaar of ouder. Daarnaast is er ook hier een wachtlijst. Daar staan 80 personen op onder de 18 jaar en 136 wachtenden zijn 18 jaar of ouder. De wachtlijst voor deze groep is in Zuid-Limburg het grootst en in Noord-Limburg het kleinst. En om je een idee te geven van hoe die zorg zich heeft ontwikkeld in de afgelopen jaren, daarvoor gaan we terug naar 2017, dus 6 jaar geleden. Toen startte het genderteam Zuid-Nederland met 42 personen. En sindsdien is dat aantal ieder jaar gegroeid met 110 tot 150 nieuwe mensen. Zo, dit was ons mini-college over transgenderzorg. Net op tijd, want dan kunnen we nog even kijken hoe het in Amsterdam is. Waar Timo door drag queen Patty Pam Pam wordt omgetoverd in Tiffany. Hoe voelt het om een vrouw te zijn? Gisteren hadden ze de vraag, ja, I don't know, ik ben geen vrouw. Wat we doen in drag is het, alles wat ik mooi vind aan een vrouw, dat pakken en uitvergroten en op mezelf plekken. Ik gebruik mijn power die ik in drag heb eigenlijk, want dat voelt wel zo. In mijn dagelijks leven ook wel steeds meer. Dus ik ben niet per se een andere persoon, denk ik. Want Patty is redelijk bescheiden. Maar toch voel ik de glamour meer of zo. We zijn er bijna. De transformatie van Timo naar Tiffany gaat morgen verder. En ik kan je alvast verklappen dat Tiffany als drag queen ook op gaat treden. Tot morgen.